Ruzie in Dantemediel. Hoe ga je om met betieze meesken? En wat is Joete Dai, de beschutting van 4 en 5 mei? De Frieske Wieken, met Miranda Werkman. Vanuit de huiskamer van Friesland is dit de Frieske Wieken en binnen dit mijn gasten. Zij stiet voor de klos op een basisschool in Waterswaard, maar jouwt ik leiding om de ChristenUnie in Dantemediel. We hopen dat ze hier wel zitten bloot. Thea Smit de Vries, verdij de stelling. Ik werk je leven maar kleuters dan maar rietsleden. Yes. Ja. Nou, dan is dat een lekker begin. Zij werkt als familie-ervaringsdeskundige van zowel GGZ Friesland als kenniswerkplaats Onbegrepen Gedrag. Sietske van de Weg. Verdij de stelling. Het is heel dan net verdreig om betieze mensen te begrijpen. Nee, klopt. Yes. Yes. En zij ziet het deze weken letterlijk en figuurlijk, maar haar hol in de wolken. En is deze dagen alleen nog maar de Tweede Wereldoorlog dwaande. Collega Jantine Weidenaar, verdij de stelling. 80 jaar na de bevrijding binnen 4 en 5 mei, actueler als eer. Yes. Dit binnen mijn gasten en dit wie de Frieske Wieken. 2 miljoen liter water hebben Rens en Marion de Jong uit Burgen verbroekt in een iertiert. Allereerst, dat zei de wettermeter. Gemiddeld verbroekt een huishouding zo'n 100.000 liter in het jaar. Nou, ik ben in de kruipruimte geweest om te kijken of er inderdaad geen lekkage is geweest. Maar die is gewoon droog. Jongeren zwaarden voor oerlijst in het centrum van Snits. Geregeld wordt te klagen terug om wennis. De gemeente Zuidwest-Friesland is er mooi aan. En daarom zetten ze zwier in op handhaving. Er wordt geregeld gecontroleerd op ID-kaarten en daarmee bezieken ze de groep in kaart te brengen. Een financiële klap dreigt het van tientallen verenigingen in Wat is Friesland. Zal je nou nog elsie duizenden euro's op met het samelen van oud papier. Maar de gemeente wil dat in eigen beheer nemen. Nou, daar betalen we natuurlijk als dirigent van, de huur van de zaal waar we zitten, de instrumenten moet inkocht worden, we hebben onderhoud van instrumenten, we maken muziekstikken een keertje, we hebben jeugdleden, die zitten op les, die betalen wij, dus we hebben een hele soort kosten. Een strak blauwe hemel, volop zon en schijnbaar en temperaturen krekt voorbij de 24 graden. Friesland beleeft de eerste officiële Simmerse warme dag. Ja, lekker zonnetje, het is een leuke dag om te zwemmen, je kan leuk voetballen en schelpen zoeken. Nou, ik hoop dat hij ze voen heeft. Want dan weet ik voor hem een topweekend. Zeker maar dit waar. Maar als we het hebben over cijfers, die je de weekend Jan mooi had ik bij begin, Jantine. Ik ken wel wat een inschatting maatje, maar ik wil net invullen, dus ik stel toch de vraag. Met ik ben de Ian en de 10 blauwe. Ja. Want anders ook 100 zussen. Vanwege de ploeg waar ik deze week maar op paardwest heb. Maar het zien, ik ken er niks zoals van maatje. Het is een van de meest geweldige weekend ontnoten die ik gewoon heb. Dus, want heel kwad voor de meesten. Waarom is dit zo'n geweldige weekend voor jou? Ik hier oude man die de kans, de mogelijkheid om de Amerikaanse luchtmacht mee te vliegen in een stratotanker die het boppen Friesland, boppen de Waadeiland, uw eigen Frieske F-35's bijtankte en daarna leeg over de provincie heen vliegt. Nou ja, dat is once in a lifetime. En de glunders nog helemaal, nog helemaal in de boek. Ik ben nog net lang. Nee, we komen weer juist omta. Wat voor cijfer jouw stode weekend en waarom? Ik maak ze er een song van. Ik de week ervoor flink griep en ik ben te hut aan de gang gegaan. Oh, dus herkenbaar. het weer aanklauwen. Ja. Oké, en hoe is het nou, Maidi? Het gaat nou naar nacht. Het gaat nou naar nacht. Nou, hier om tafel zit. Ja, dat is het gaat de goede kant Dat is het effect van zo'n stralen. Ja, ik neem hem oor. Ja. En dan Thea, wat voor cijfer jouw stodie weekend? Ik zei een 6, krijg voldoende. Want vorige week dat we echt zwier onvoldoende. En we kroepen weer wat omheen. En we vinden de rust weer wat, dus een 6. Een 6. En dat gaat ik omheen? Dat gaat zeker omheen, ja. Dat is een belangrijke taak hier om tafel. Ja, in de gaten. Ja, goed. Want goed, ja, je binnen uit de coalitie stapt. En dat kwam misschien op een ongelukkig moment. Koningsdag. Je hebt zo'n man die nog praten over de ontstaande situatie met elkaar. Kon je hem net wachten op Mandy? Nou, dat heeft voor ons net zo volle zin. Want we winnen er al uit. En we zo'n manje dan Trojan, wat dus besluit weer. We hadden Thomasje als coalitie binnen was zitten. En daar hebben we mee praat. En elk had zijn mening joon. Toen hebben we zijn, nou gaan we ons beramen als fractie. Dat hebben we de vredejongens dien. En toen winnen we er helemaal oer uit. Unaniem? Unaniem. Ik met het bestuur. En de wethouder wie erbij. En die weet ik mooi de
keuze is? Die weet ik met de keuze is. Die snapt het helemaal. En nou goed, we hadden dus sneeuwen het stikskreun. En we hadden voort maar voordien, want voor ons weet geen feestje op die dag. Nee. Nee. Gemeentebelangen-site, wij zijn verrast. Ja, dat vind ik heel nuver. Want het begon eigenlijk, een jaar geleden al. Of jaren misschien al. Maar in ieder geval, sinds dat de gemeentebelangen een extra zit kregen had van BVNL, die het oorstapte naar gemeentebelangen. De chemie is oors binnen de coalitie. Oké. Sabisa wie het voor u een verrassing, maar goed, je bent altijd blij dat die fractie dan een extra zit krijgt. Prima. Ja. Maar toen kwamen er wel meer verrassingen. Want dat wil je een coalitiepartij. Dat klopt, ja. En tot zover konden we altijd aardig ingesweren binnen de overleggen. Maar na die tijd hebben we steeds vaker verrassingen. Waarbij het besluiten die het naambeurzen zo'n eigenlijk blokkeerd worden. Omdat gemeentebelangen, ik wel eens met het CDA en met de FNP. Van de oppositie. Van de oppositie, ja. Samen besluiten die je. En kind dat net? Nou, op lietse onderdeel prima. Gebeurt wel vaker. Haar wie ik wel dingen, dat is prima. Maar dit weer een onderwerp, het MFC, wat nogal MFC van Waarden, ja, wat nogal een protte impact hier op de hele bevolking daar, op het hele dorp. En wat vertraging in de besluitvorming en in het proces. Nou, Sabi is 3 kwartier verder. En nu kreeg het gevoel dat elk weer wat waarom boegt naar het jerdere besluit wat voorlei in oktober. En dat men wel een sporthal wil. En dat de gesprekken met de voetbalclub en met de kinderopvang, dat het nou wel rennen moet. Ze gaan nou misschien wel wat beter luisteren naar het dorp. Ja. Maar goed, dat wie voor u wel een schok van Wat, wie de schok? Nou, wat gebeurt hier? Wie hin als coalitie zo'n goed voorstel? Wat wie het voorstel? Even heel het voorstel, dat je de kinderopvang samen met 2 squallen en een plak voor ontmoeten. En, bij dat MFC? Bij dat MFC. Ja. En wie gemeentebelangen met Icoriërs? Ja. Tenminste, je hin wel. Daar kwamen we dan later achter. Dat die 18 miljoen, dat wie de top. Maar ja, we winnen ook nog in gesprek met de voetbalclub. Die wilden er ook wel graag in mij anticiperen. Ja. Dat koe alweer had je zelf ook een bijdrage dienen. Nou, dat was een twijfelpunt bij gemeentebelangen. Dus je wilde vasthouden aan dat budget en die taakstelling, volgens mij. En je hierheen twijfelt bij de aanbestedingsbeleid. Nou, en juist daar toch is die vertraging opron. Want nu moest het proces eigenlijk weer een beetje van voren. Ja, en dan ben je een heel eind verder en dan ben je een heel soort tijd verlen. Ja. Dat snap ik. Maar kun je er net over praten? Want gaat dit over vertrouwen, als we even een beetje uitzoomen? Ja, dit gaat zeker over vertrouwen. Want we hadden het nog maar we zien hoe het weet. Nou, 6 uur kregen we het amendement op de mail naar waar shot had. De vergadering begint. Doe haast geen tijd meer om mij maar te sparen hierover. Het komt op tafel. En ja, 4 en 2 is de meerderheid, de oppositie, mijn gemeentebelangen, redt het op om dat amendement terug te krijgen. En nu is een heel dorp gedupeerd gewoon. En is dat de druppel dat je zei van nou wordt dat dorp de dupe en wij zijn in uw hemd? Nou, die is. Dat is echt de politiek natuurlijk. Maar ja, als je dan mijn oren voorstellen, ik weer heel iets joggen dat gemeentebelangen samen met de oppositie besluiten torpedeert. En we vernemen dat in de nieuwsbrief van het CDA een gelegenheidscoalitie vormen is. Zij is dat dan letterlijk skreun? Zij is dat letterlijk in de nieuwsbrief skreun. Van, nou mensen, het komt nou wel goed, want we gaan met gemeentebelangen met de FNP een gelegenheidscoalitie. Er wordt nou luisteren naar onze plan
en onze ideeën. Dus nou kunnen wij met hun om die kant op. Maar precies. Hoe denken de andere coalitiepartijen, SGP en Sociaal Links, hem daar maar praat? Vielen die hetzelfde? Wij hadden er echt mee praat en je zei ze van nou, wie hoop je nog steeds dat het binnen de coalitie op te lossen is. Maar het joeg bij onze fractie zoveel spanning dat uiteindelijk moet je kiezen of de fractie valt uiteen of wij gaan uit de coalitie. En maar hoe vind je die spanning dan? Want ik denk dan, je bent al je volwoekse meesken, er zit een tijdelijk burgemeester aan je hagen die shut dat misschien dan binnen toch nog gesprekken mogelijk. Heb je nog maar elkaar om tafel zitten? Ja, wij elke maand hebben we in ieder geval een coalitieoverleg. Dan komen de verschillende punten op tafel. Als je dan vernemen dat de fractie gemeentebelangen net heel bot in die coalitiesfeer bloot, maar heel bot zei van ja, ik weet nog net wat we doen. Dus die twijfel die komt steeds meer van, wil je hem nog wel mij denken? Ja. En dan showen ze bij bijeenkomsten en na de raadsvergaderingen of tijdens de raadsvergaderingen sparren met de oppositie. Ja, dan, dat zie je gebeuren. Dat zie je gebeuren. Wat natuurlijk in, dat je even praat. Jawel. Maar als daarmee dan de voorstellen eigenlijk compleet oors worden als wat we in een coalitie besprutsen hebben, ja, dan is dat wel lastig. En ja, uiteindelijk hebben we zijn van wie kan beter opereren buiten de coalitie als binnen de coalitie. En dan kun je net denken van, goh, het is nog een jaar, dan midden we na een verkiezing, dat jongen we nog wel uit. Ja, dat hebben we heel lang gedacht, maar nee. De maat is vol. De maat is vol. En hoe gaat dit nou verder? Man die eerder het duidingsdebat? Tiestje. Tiestje? Ja, Tiestje is het duidingsdebat. Nou ja, goed. Man die is weer een feestdag, klopt. Elke fractie mij dan de situatie benemen, zodat ze dat joggen. En er zijn meerdere mogelijkheden. De coalitie die kinderen een fractie bijvregen en een wethouder. Of ze blijven een minderheidscoalitie. Wij willen alle gearworking Jan. Dus wij zullen beslist net dwars lezen in de oppositie net. We blijven mij denken en het goede voor onze burgers besluiten. En maar wat voor gevoel als laatste zit je hier nou? Nou, ik ben eigenlijk wel oplucht dat nou de kogel terug de kerk is eigenlijk. Ja, duidelijkheid en stabiliteit. Ik ben mijn fractie. Ja. Dank u wel voor deze taalluchting. En succes. Dank u wel. Oké. Ga ik naar de oorkant van de tafel. Sietske, als mem van een dochter met suïcidale problemen, missen sto aandacht voor de familie. Intussen zegt hij al bij 14 hier in als familie-ervaringsdeskundige een hele moeilijk vol voor de GGZ. En zit ik bij de kenniswerkplaats onbegrepen gedrag van NHL Stenden. Dat wie van de weekend Nijs komt weer dadelijk op, maar eerst als familie-ervaringsdeskundige. Dan gist op bezoek bij de familie van meesken met onbegrepen gedrag, zoals we het dan zeggen. Wat doet je dan? Ik luister je. Ik kom, ik luister je, ik leef mij. Ik leer het verhaal. En in dat verhaal leer ik soms dingen dat ik denk, goh, daar wil ik wat van zeggen. Of daar wil ik tips in gaan. Maar het is vooral luisteren, begrijpen, onvielen. En het is echt, ja, verdragen is maar. Meestal ben ik vaak verdrietig en lelijk. En hamper het onbegrip over alles. En daar kiest net voort mijn antwoord komen of voort mijn oplossing. Dus het is bij mijn leven. Ja, hoe doe je dat? Het is heel moeilijk om dat even in paar woorden nou, ik denk zeker door het te wijzen. Ja, te wijzen. En dat zeggen ze ook vaak van, we kunnen ons verhalen doen en we vieren dat stoïs begripst. Als we het hebben bij wat voor families komt dan? Wat maakt je zijn maar? We hebben het oer dat je het hebt oer. Ja, van onbegrepen gedrag. Ik ga een prutte werken vanuit de kliniek wij. Het meestal dan mijn crisis opname worden. Ja, dat zijn crisissituaties. Dan ben meestal soms verplicht. Is bijvoorbeeld de zoon opname. En dat kan een heftige situatie best hebben. Dus die familie is er dan ook heel van, wat is dus gebeurd? En wat gebeurt er nou? En het is soms ook lastig om vanuit de GGZ goed met de familie samen te werken. Ze willen dat wel graag, maar als diegene die ziek is, dat zin had,
ja, dan is het wat eenrichtingsverkeer. En dan zit die familie direct alleen nog voor. Terwijl die familie wel belangrijk is als in het hele herstelproces, überhaupt in het hele proces natuurlijk. In het herstelproces van degene die het ziek is, maar ook in hun eigen herstelproces. Want vaak is er al jarenlang iets gaande, ben ze al heel lang bezig om een situatie in stand te houden. En ja, ben ze er zelfs ook heel nog vanaf. Is dan een algemene dealer in wat er speelt bij mensen die dan opname worden of hulp krijgen of wat dan ook? Of is het heel wisselend? Het is heel wisselend, maar het is wel een prutte psychoses. En in een psychose die het veroorzaakt worden kan er bijvoorbeeld een verslaving. Na coronatijd weer vond ik het opvallend. Een prutte jongeren die het ontspoorden ek. Maar ook een prutte suïcide situaties. Mensen die depressief binnen. En dan vrij onverwachts een poging doen. Nou, dat die vaker gebeurt dan... Nou, dat klinkt wat raar. Dan wist het in te schatten. Maar als het een familie voor het eerst gebeurt, dan ben je er heel nog van. En dan weten ze net wat doen we goed, wat doen we fout. Die vragen, wat moet je dwan, ja. Ja, wat moet je dwan? Ja. Van de week wie in het Nijs bij u op de webapp. Er moet meer begrip komen van mensen met onbegrepen gedrag. Het gruste pad had een harkje in het eer nodig en vorm het ging gevaar voor de mierskip. En toch ervaren we dat blijkbaar wolsa, dat het gevaarlijke mensen kan binnen. Ja. Ja, maar zo liekt het. Dat snap ik wel. Als iemand psychotisch is en die docht nogal drok en lilk, dan vinden we dat raar. En dan kunnen we dat net inschatten. Dus dan gaat zelf ook een beetje die reactie. Wat kijk je van verwacht je? Maar als het ook beter leest, begrijpt me van... eigenlijk zit diegene in zijn eigen nachtmerrie. En die is heel opprikkeld. En er hoeft maar iets te vregen. Als ze beginnen te razen, dan kost het al heel oors in. Maar als maatschappij worden we je net goed in mijn om. En misschien gelukkig maar, want dat... Maar het uitzonderlijk blijven. Maar... Ja, dat is ik zo. Maar herken je iemand vanuit de gemeente of vanuit eigen omjouwing dat je het zien komen op stritten? Of... Nou, we gaan enkele keer wel eens een ongevaltje horen. Ja, van een verwarde persoon die zijn eigen huis in brand stutsen. Dus ja, dat komt wel voor. Ja. En hoe komt het zin op stritten, Jantina? Nou, of in het werk misschien? Ik heb in mijn studententijd hier een studiegenoot die bij mij in huis wennen. Die het suïcidaal en depressief was. Dus daar heb ik het van dichtbij mooi maken. En ben ik in klinieken west om bij hun op visite te gaan. En dan daar heb ik wel wat van leerd van hoe je daar mooi omgaan moet. Maar ik hoe die persoon dat zelfs belibbert. En hoe die daarmee omgaat. En ik denk, ik schat zo in dat educatie een hele belangrijke rol speelt. Zichtbaar is, dat werkt altijd heel goed. Van nou, als we inderdaad jaren van wat er gaande is. Ja, want ik zit nou te denken, je zegt vaak alleen nog dat hoe is dat in de brand stutsen wordt. Of degene die een poging dienen het, maar net wat er om verargeert of... de belevingswereld van zo'n persoon, denk ik. Klopt, ja. Maar eigenlijk is de vraag, hoe komen we als maatschappij dan tot meer begrip in elk geval? Nou, het is precies zoals toen zei, een stukje psycho-educatie, een stukje voorlichting is een hele belangrijke. En daarin missen we nog een stuk kloof. De hulpverleners gaan prut leerd en toch ik een stjonkende best. Maar de maatschappij snapt het net altijd. En die wordt maar trots schade en schande. En als je dus een band hebt die de boel in de bron stekken wil, dan roept je vaak al weken. Dit komt net goed, het komt net goed. Dokter, het komt net goed. Politieman, dit komt net goed. Maar iedereen weet het wat want... Ja, of de politiekinderen, niks mij, weet ik. Ik ben maar de valt van mij, of toen moest eerst iets opbouwen voordat ze reageren. Dus er moet eerst iets gebeuren voordat we ingrijpen kunnen en maaien. Ja. Maar is het net zo, wij weten al over dwan met dat iemand zich verslikt. De greep dwan, die je net met de heimlichtgreep neemt, maar we weten wat je dwan met dat iemand een epileptische ongeval heeft. Maar als je in een chin komt die inderdaad in een psychose zit, ik heb geen flauw idee hoe ik daarop reageer met behalve iemand in het waarbelly. Is dat ook iets wat we... Er is een cursus voor, hè? Mental Health First Aid. Ja, klopt. Dat heb ik die. Ja. En daarin heb ik geleerd dat mensen vaak slachtoffer binnen van agressie en net dader van agressie. Maar ik doe net te zeggen dat ik dan precies weet hoe. Maar je kan wel een gesprek beginnen en als iemand echt helemaal verward is en altijd eerst jezelf goed in de gaten houden van is er gevaar, maar een gesprek. Vanuit de kenniswerkplaats ben we direct met waarde van wat
haar mensen nodig om je beter in bewegen te kunnen? Wat heeft de maatschappij nodig? Maar wat haar ook hulpverleners nodig? Omdat die ook wel wat in een eigen structuur bewegen. En degene die het opgenomen wordt, die wordt net in een zeker in de kliniek zit. Dat had al een hele lange oorloop gewoon. Dus het is mijn hoop eigenlijk ook dat we volle meer onder vakkant elkaar daarin valjacht kennen. En inderdaad, zo'n cursus die stodien hast is heel goed. Maar ook die familie zo heel helpen willen kennen van wat doen we wel en wat doen we net. En geven we ook de strijd om. En geeft vaak de strijd om aan elkaar. En dat helpt helemaal net dat hij een psychotisch is. Nee. Dus als dat wist. En meestal ga ik een groot lijst van schuldgevoel. Van wie zult wel fout in haar. En dus. Ja. En ze laten zich vaak net zien en jaren. En schaamte. Ja. En omdat dat zo is, kun ze net altijd bereiken. Meer kennis, meer begrip, meer luisteren, meer door het te vertellen. Meer. En vanuit die kenniswerkplaats willen we dat ik echt volle meer met elkaar delen en het contact met elkaar aangaan. Ja. Dank u wel. Ben je er klaar voor? Een bak mayonaise. Hij was naar de Efteling West. Jazeker. Heel lang lien. Jazeker. Nou, zo het COA, de AZC jongeren uit Sint-Anne meenemen naar de Efteling. Altijd dwarpsfeest is. Lammetjes met, heet dat dan? Want dat is vliegen hier uit de Haarroen. Een stekincident, rijden, verwoen. Er is sowieso spanning tussen jongeren. En toen kwam het bericht van de minister Faber. Die zei van, dit kan niet, onvoorstelbaar. En nou is het toch van de baan. Het uitje, wat vind je hem ervan? Ik vind het schande van die baan. Ja. De minister zei dit keer net op kosten van de belasting dat zij nou een leuk uitje krijgen. Ja, nee. Dus dat ik het begrip, is het uitje wie er altijd al, alleen dat zij de datum nou verschoot. Dat miste ik in wat beruchtjouwing, hoe het in ieder geval landelijk, dat erin stier van nou, dat uitje wie er sowieso al. En volgens mij stier ik net in alle beruchten dat het net dezelfde jongeren binnen. Want die jongeren zijn al een keer alweer voortpleerd. Zat ik het begrip. Jongeren die te vliegen hier op het dwarpsfeest. Ja. Ja. Maar dat het COA nou toch zei van oké, we doen het nou net, want er zit nou het wordt nou een te beladen dag. Ja, ik vind het heel lastig. Ik snap het vanuit het COA ik wel. Want als dan grote landelijke discussie erover krijgt, dat wil net niet meer natuurlijk. Het effect. Wat zou een oplossing wezen? Nou ja, een alternatief. Ja. En ik denk, de Efteling is best wel heel duur voor gewone gezinnen. Ja. Dus ik kan me voorstellen dat dat wel scheve gezichten houdt. Ja, en dan zou het COA, daar hebben wij wel een budget voor om dit dwan te kennen en te maaien. Maar ja. Het gaat natuurlijk uiteindelijk omdat er net weer een herhaling van zaken komt van het dwarpsfeest van Vlienier. Ja. Maar goed, het is het Kim per dag wisselen dit nice. Dus misschien is er nou wel weer, ik weet het net. Weet je hem hoe volle wetter in broeken in het hier? Geen 12 miljoen. Nee, geen 12 miljoen. Nee, ik weet het net, maar Saffolle net. Nee. Ik heb flauw idee. Nee. Ik dacht volkskande van die meesten. Ik denk wat maat die skrokken wezen. Ja, dat denk ik Zo'n dikke rekken en dan uitvinden. Waar komt dit waaien en hoe het kwam. Ja, want ik heb begrepen, je moet 9 uur lang per dag de kraan rinnen litten. Dat een uur lang. Nou, ik denk dat hij wel in de gaten. Ja, dat lijkt het me wel. Ja, en toch zijn ze bij Vitens van, de meter is net stikken, dus ja. Ze binnen nog steeds het achter, volgens mij. Nee. De collega had er achterom bellen wat alle opties binnen. Het Tjitske Wiebinga, zijn waarvrouw, het zijn wat de mogelijkheid is dat het in Futron is. Nou, dat kon ik net. Dus volgens mij is het nog steeds een groot mysterie. Werd die 12 miljoen, had die daadwerkelijk daar? Precies, dat is de vraag. Hè? En wat Mark kregen van de stroomstoring in Spanje en Portugal. Ja. En wat doet dat mooie? Ja, daar hebben we dan natuurlijk wel een waarschuwing van kregen, van de oerhiet. Dat we een noodpakket in een huis gaan maken. Ja. Voor het geval dat we haast zelf wel eens meemaken dat we een hele dag geen stroom heen. Want toen we het waren in Dokkum. En wie hebben wel een noodpakket in een huis? Maar 2 miljoen liter wetter, ik? Of, Nou, volle net. Nee. Maar een aantal pakken wetter en wat wc-papier en zo'n transistorradio's en wat batterijen. En wat ries en was het houdbaar haast, hè? Ja. Is het ook een noodpakket? Ik heb wel wat in de huis, maar ik zou meer nood om in mem gaan. Ja, daar zoek ik dan het heen en weer wel om te zien van mem, red mem haar wel en wat kunnen we doen.
Zet dat bij aan denken, Jantien, als er iets gebeurt? Nou, ik hier het dus eigenlijk compleet mist. Dat vind ik niks van die. Nee, in my defense, ik zie het in de loft. Dus ik weer landen en jongens kreeg ik een appje van mijn zus. Die ziet het in Spanje en die appte, oh, we hebben stroom. En ik zei, oh, hoe bedoelt we hebben stroom? Wie compleet om daar voorbij? Ik wie compleet om mij, dus is maar alle nijs wat gedurende de dag. Kan ik me zo voorstellen, je binnenkwam en hoe groot dat uiteindelijk weer, dat is bij mij volledig, het geen impact had. Dat is wel nice. Oké, duidelijk. En dan de vraag, de voetbalshirts. Het bevrijdingsfestival zei, ja, natuurlijk maar die oen, maar het bevrijdingsfestival. Er zijn speciale shirts vanuit Cambuur, altijd get 80 hier vrijheid. En dan daar letter wie het, nee, het mag toch net. Want het is een landelijke festivalregelgeving, hè? Geen voetbalshirts om ellende voor te komen. Ja. Het Vinio. Wolfgin voetbalshirts op een bevrijdingsfestival. Nou, ik zoek daar net van. Nee, sport is sport. Voetbalshirts, het is sport. He? Die scheiding. Ja. Ja, terwijl de focus erop te lezen, denk ik wel eens, gaat het juist mis. En dan geven we er maar snel naar gaan en dan wordt het nog groter. Ja, dan kist het misschien maar beter litten, want het is al uit zijn verbonden wij lutsen. Ja. Ik vind het heel schande dat het shirt van Cambuur nou net op het bevrijdingsfestival werd eigenlijk die hele badskip omdraaid. Dat je hem daar nou net naar onherkennen. Ik kan me zo voorstellen, als de moorskaft heeft, dan was hem Aron de Vreet vorige week een vreet on hebben bij de wedstrijd werd Tom Gier. En dan was de man die on hebben. Dat binnen de 2 dagen dat ze hem on hebben was. En dan maai het net. Ik snap ik wil de twaspja of de. Ze willen net dat het agressie oproept. Ja. Dat weet ik van uit oren edities. Ja. Of er überhaupt de reden waarom ik hier nooit eens stilstaan. Ik draag wel eens een voetbalshirt. Ik hier gewoon mijn voetbalshirt ondien en ik weer naar de Aro's de Tjerkhof gaan. Ik hier er net bij stilstaan dat net mocht. Nou, maar misschien ben ik dan live. Wie is er net in gaan? Of wel of net. Dat is nog. Ik misschien ik van de club al. Ja. Goed, deze zien we het nou net toch, hè? Dat doet in de sportkast. Maar ben je hem er klaar voor? De vraag uit Den Haag. We vieren dit jaar dat het 80 jaar geleden is dat Nederland werd bevrijd van de Duitse bezetting. Aanstaande maandag 5 mei, bevrijdingsdag, vieren we dat met elkaar. Maar 4 mei herdenken we iedereen die is gestorven voor onze vrijheid. We doen dat op de Dam door 2 minuten stil te zijn en op talloze andere plaatsen in Nederland. Wat betekent 4 mei voor u? Aan wie denkt u tijdens die 2 minuten stilte? Ja, de vraag van VVD Tweede Kamerlid Harry Bevers. Hoe waar denk je hem op jouw maaien? Sietske? Ja, toch alle mensen die het voor hun vrijheid strijden hebben. En die dat net overleefd hebben. Ja. En specifiek dan de mensen in de Tweede Wereldoorlog? Nee, ik wil in zijn algemeenheid. Er zijn volle meer mensen die het strijden voor vrijheid en gerechtigheid. Dus ik ken dat net alleen nog in dat hokje stapje. Wettingstomen op 12? Ja, voornamelijk wel de strijders van de Tweede Wereldoorlog. Ja, ik ga altijd naar het beeld in Driesem, waar dan een herdenking plaatsvindt en de Stille Tocht. En daar hebben we het dan al over de piloten die er omkwamen binnen. Ja, dat doet me in protten. Ja. Want die wettingstomen? Ik ging meestal naar een lokale betinking en ik heb een 2 jaar heb ik een documentaire maken over een Lancaster die Delstaten is. En ik ging er vaak naar een van de begraafplakken met een of meerdere van deze jongens lezen. Dus ik denk specifiek om dat verhaal en hun verhaal, omdat ik hun kenleerd heb, hun familie kenleerd heb. En ik heb me in de laatste jaren daar wat meer in verdiept. Dus vooral die verhalen van de jongens die uit het gewone gezin kwamen, die vrijwillig zijn van ik stap niet zo'n bommenwerper, ik vlieg over Duitsland heen om de tirannie te bestrijden. Daar steen ik bij stil. En heel specifiek dan de crew die ik dan. Ja, dan krijgt het voor die een persoonlijke, absoluut, persoonlijke tint. Ja. De volgst voor u is alles om 80 jaar bevrijding heen. Wat is je sto veroordeling als je het hebben over betinken? Nou, wat mij de laatste jaren opvalt is dat de animo neemt. Ik heb het idee, ik ga wel naar lokale betinkingen die van ik weet niet dat je het beeld herkennen, maar dat er best wel vlecht op elkaar is. Er komt best wel een soort mensen op oude. Ik heb het idee dat mensen graag binding hebben willen met een lokaal verhaal, dat er inderdaad een gezicht bij komt, dat het net
Als je just naar de betinking op de Dam bijvoorbeeld, of op de Waalsdorpervlakte, of misschien zelfs hier in Lauwert, die ben vrij algemeen. Dan worden zin zijn die we eigenlijk alle jaren jaren van dit nooit meer en we will remember them als het dan heeft door de Britten. En ik denk dat die zin een beetje haar meaning verlen hebben en dat mensen heel erg op ziek zijn naar dat lokale verhaal en die lokale binding om een soort van betekenis te gaan en het hele verhaal te begrijpen. Dat is wat ik projecteer in Friesland vooral ek. En wat ik nou vooral in de laatste maanden dat ik reportages maken heb over betenkingen Tweede Wereldoorlog. Eigenlijk elk interview komt Oekraïne naar voren daar en zijn eigen veiligheidssituatie hier in Nederland. En dat het mensen op scherp zet, misschien kan ik het zo het beste zeggen, dat ze haar volle bewuster ervan binnen dat die loze woorden, om maar tussen schrapjes te sissen, echt wel betekenis hebben. Dit nooit meer en vrijheid is niet gratis, vrijheid is net vergees. Dat die eigenlijk Vrijheid is een werkwoord. Ja, dat die eigenlijk in de oude trein hier is dat hij niet eens bij mensen binnenkwam van, oh wacht eens even. Die zit echt wel wat realiteit in. En we zeggen niet eens die realiteit werd. Dat is... Ja, dacht ik blikken uit de cijfers van het Nationaal Veiligheidsonderzoek. Dat mensen toch oorsjuggen bij de betinking dat het minder maar algemene redenen te maken heeft. Maar dat dat de motieven om naar een betinking te gaan of de bevrijdingsfeesten, dat te maken heeft met angst voor oorlog en maar de conflicten van Joete daar die het dan nemen. Herken je dat ik vanuit je omjouwing dat er oors naar jongen werd? Ja, nou, ik snap dat wel. We zijn natuurlijk heel bewust van wat er in Oekraïne gebeurt. Het komt hier niet dichterbij. Het komt dichterbij, ja. Want we weten ook wel van Afrika dat er zeker continu wel burgeroorlog is. Maar dat rekt dus toch minder, had ik het idee. Maar wat ik dan wel mooi vind is dat de statushouders van het dorp, van de Riesem, ook komen te zien van de bevrijding en de betinking dan op 4 mei. Ja, dat rekt hun ek, dat just dan ek. Dan denk ik, ja, dan had dat voor hun ek betekenis. Ja, dan komen dingen toch bij elkaar. Hè? Ja. Wat je stel in de items die smakkest hoed, 80 Jelien en no bij elkaar komt, bij gelijks als just naar Mandy. Meestal wil heel graag iets actiefs doen. Een oude man dat wie net samen een vlucht boven Nederland, wie een vlucht om de voedseldroppingen boven de Ronestad te betinken, Operation Chowhound, Operation Manna. En de Amerikanen hebben zo, wij willen hier iets mee. Dit is 80 Jelien. Onze voorgangers die hebben dat dienen. Dit is een onderdeel van de Amerikaanse luchtmacht dat voortkomt uit die bombardementgroepen. En zij zijn, we moeten hier iets mee. Behalve een vlagheelstok en we staan er even bij stil. En we moeten het shenlitten. We moeten actief iets daarmee doen. Dus just bijvoorbeeld komende sneeuwen is er een wandeltocht, een kuierroute over wapendroppings. Dat is ik wel zo'n voorbeeld van iets actiefs van. Je moet net alleen nog maar, het was straks vrijheid is een werkwoord, maar het is betinken is een werkwoord. Mensen hebben de behoefte om er echt iets mee te doen. Ik denk dat het Cambuur shirt daar ik wel in just. Dat het maken van een shirt en het dragen van een shirt en het uitrekken om Jim Parks, die je nou is, de enige veteraan. Canadese veteraan, die enige die het nog. Dat is just dat mensen graag echt actief daarmee aan wezen willen. En de zuidenstal van mensen willen dat beleven, die willen mooi doen. En hoe wordt dat dan nooit vertaald? Dat bedoel je naar de situatie op dit moment? Ja. Dat is meer in de gesprekken onderling. Dat is net zozeer in de organisatie van wat er echt maar organiseerd wordt. Maar het is meer in de motivatie dat mensen mooi doen of zoiets. En de gedachtes die het wiel ze te ontwam. Dus een kuiertocht bijvoorbeeld. Dan Justinius acteurs die de wapendropping nooit doen. En dan denk je, goh, ja, oké. Dan krijg je het letterlijk een beeld? Ja, krijg je er letterlijk een beeld en gevoelens bij. En ik denk dat wel mensen wat bewuster maken, wat meer ontdenking zet. Ik denk dat dat een belangrijke rol speelt in de laatste jaren, wat betinken onbelangrijk. En hoe belangrijk is het dan dat zo'n man als Jim Parks dat hier nog is? Oh, dat hij hier komt? Fantastisch belangrijk. Ik weet oude waas die wie ik bij zien bezitten on Cambuur. En
Hij met items jongen trouwens? Nee, hij net zo. Het is zo'n fitte man. Hij is zo leuk. En hij is grappig. Hij is zo leuk. Hij maakt het alleen nog maar grapjes. Ik heb hem vorig jaar interviewd op Juno Beach. Het strand in Normandië werd hij op die day aankwam. En toen zit ik al vol grapjes. En ik hier hopen van... ik hoop dat hij nog steeds zo fit is. En hij is eigenlijk fitter als vorig jaar. Hij is natuurlijk vregen als zijn geheim trouwens. Hij beweegt een heel soort. Oké. Ja, hij is elke dag is hij bewust met de gym en bewegen bezig. Ik denk dat dat een heel soort doet. Humor helpt natuurlijk een heel soort. Maar was daar bij Cambuur Segest en Henk de Jong die voelde dat ik al op. De rest krijgen maar jonge jongens die het voetballen voorop staan hebben. Maar die wien al je zo onder de indruk van hem. Ik jerde een peer achter me die kon het smoezen van. Deze man is op die het Normandië, het Ardennenoffensief, Arnhem. En gewoon, dan daalt het in hier eens in. Dit is net alleen maar een geschiedenisboekje. Dit ben echt de meeste. Deze man het stien, die het dat jongen. Dus ik denk dat Sam Besiete een heel soort doet. Vooral voor die generatie die het net opgroeid is, maar veteraan. Die het jong binnen nou. Ik bedoel, wij hebben die maken dat ze hier mijn 50 jaar bevrijding massaal op de Keep Them Rolling terug rieden. En nou is er nog 1 uur. Maar als die ene dan moet is, dat doet enorm soort. En wat gebeurt er als dat aans net meer kan? Hoe moet we dan verder? Dat is de grote vraag inderdaad. En ik denk dat dan daar wrakselt elke keer maar. Hoe gaan we nou verder? Dat zeg ik maar in bijvoorbeeld Engeland, in België, in Frankrijk, maar 100 jaar na de Eerste Wereldoorlog. Dat is ongeveer dat de laatste daarvan verstaan is denk ik ongeveer 15 jaar nou. 15, 16 jaar de laatste Eerste Wereldoorlog veteraan verstaan is. En dan zak het toch wel wat fut. Maar ik denk dat de waardes die wij hebben vanuit de Tweede Wereldoorlog, dat die een belangrijke rol spelen blowen. En de verhalen die binnen altijd nog. En de sporen die zullen wij hier in Friesland lezen zo'n 100 geallieerde armen begroeven. Die sporen die blowen hier ook zichtbaar. En ik denk dat dat vasthouden moest, die persoonlijke verhalen ik toch vertellen. En vooral lokaal, denk ik. Dat is toch het gezicht achter die hele grote narratieven van de Tweede Wereldoorlog. Dus dat vasthouden bloot. Ik al binnen mensen zelf niet meer. Plus de actualiteiten van Youth Die vanzelf. Ja. Oké. Wat gestoot dit weekend van? Ik zag een betinking van een van mijn, ik neem ze dan mijn Lancaster jongens, maar dat is van de bommenwerpwerk een documentaire hoe maken heeft. Daar zal ik heen. Op bevrijdingsdag ben ik verslaghouder, dus ik cross de hele provincie terug. Keep Them Rolling, Gym Parks, Defensie maakt het een neetbregen in Fransie, dat is ook nog zien. Er is een militair hospitaal ergens in Friesland, is ook nog heen. Dus heeft het drogen nog? Ik heb het drogen nog. Die het zien van deze week. Ik hoop dat hij nog wat hegen naar een 11 of een 12 gaat. Nou, die zei jij, dan moet dat goed komen. Wat ben de plan voor het weekend van Sietske? Ik denk dat ik leven lekker in de tuin omskarrelen. En een beetje bij de familie deel. In deze tijd ben er 2 mensen van mij vlak in de familie overleden. Dus ik vind het belangrijk dat we dan even om elkaar denken. Even aandacht. Aandacht, ja. Ja, goed zo. En wat binnen de plan voor jij voor dit weekend nog, Thea? Ik denk dat ik morgen even lekker in de tuin ga. En boodschapje voor het weekend. Snijders naar de betinking. En manjes, dan hebben we bevrijdingsdag. Dan misschien even in de Westrijnsje, maar daar hebben ze een roofvogelshow en oldtimers en al jaar reuring. Dus dat is heel gezellig. Oké, nou, een heel soort plezier daarbij wensen. En een keer dat zeggen, een goede bevrijdingsdag en een goede betinking. Nou, ik heb het al zijn. Zeker. Dank u wel voor je komst en heel graag ontmoeten nog een keer.